In de volksmond werd het spookslot genoemd, het Hoompje bij Sluis. Afgelopen nacht brandde het tot de grond toe af. En verder in deze Zeeland nu. Aardappel- en uienoogst in Zeeland in gevaar. En broers geven hun zoektocht niet op. Goedenavond. Het Hoompje in Sluis is vannacht afgebrand. Het gebouw deed in het verleden dienst als klooster, ook nog als noodstadhuis, maar stond al tientallen jaren leeg en was erg verpauperd. Wat er nu mee gaat gebeuren is nog onduidelijk. De buren van het Hoompje hebben een spannende nacht beleefd. Niet alleen melden zij de brand iets na ene, ze zagen ook de inzet van de brandweer en natuurlijk de brand achter de bomen aan de overkant van de straat. Heel erg bang. Mevrouw moest huilen toen ze het zag. Ik eigenlijk ook een beetje. Ik was bang. Ja. Ondertussen hadden ze last van vonken op hun huizen, waarbij de schade gelukkig beperkt bleef. Een hele lieve buurman, die zag hier dat het Hoompje zat in brand. Ik kon het niet geloven. En ik kon gaan kijken en die zag, ik kan je luisteren, de houten die andere gebrand zijn, geblust. Want anders vliegt het in de fik. En die man was heel lief en heeft dat heel nice gedaan. Ik heb een gaten in onze tuinset maar echt, dat waren asbrokken die overkwamen. De brandweer kwam onmiddellijk met de tuinslang bezig geweest om op ons plat dak water te spuiten. Onze buurman ook. Ja, het is toch wel even paniek. De buren zijn dankbaar dat de brandweer de brand tot het Hoompje kon beperken. Nu moeten de omwonenden vooral opruimen en schoonmaken. Het Hoompje stamt uit 1909 en werd nog tot 1986 gebruikt. In 1992 wordt het eigendom van Ronnie van der Putten, bijgenaamd de Krottenkoning. Bij de koop zat de voorwaarde dat hij het zou restaureren, maar dat gebeurde niet. De brand van vannacht heeft het Hoompje verder verwoest. Ja, op het eerste oog staan de muren er. En het houtwerk, dat was natuurlijk oud en droog, dat is allemaal weg. Ja, dat is allemaal weg. En we hebben natuurlijk ook, we kijken naar gevaarlijke stoffen. Is op dit moment daarbuiten niks, geen signalen daarvoor. Maar je weet niet hoe het van binnen eruit ziet. De gemeente heeft ook geprocedeerd om te kijken of er toch niet iets met dat pand kan gebeuren. Is dat nu verder weg dan ooit, denkt u, nu het is uitgebrand? Of is dit misschien wel de kans om het toch nog uit het slop te trekken? Nou, dat weten we niet. Daar zal eerst natuurlijk met de eigenaar overleg moeten plaatsvinden. En zoals we weten is dat een hele moeilijk traject. Maar wat denken de buren over de toekomst van het Hoompje? Voor mij mag het zo blijven. Prachtig natuurgebied, heel veel wild. Onze eekhoorns wonen daar, onze sperwers, onze buizerd woont daar. Dat wordt nooit meer gerestaureerd. Nooit. Dat is afgelopen. Einde verhaal. En de politie heeft inmiddels buurtonderzoek gedaan en vermoedt dat er sprake is van brandstichting. De politie roept mensen dan ook op zich te melden als ze wat verdachts hebben gezien. Een Zeeuwse fruitteler wordt verdacht van het importeren en gebruiken van een verboden bestrijdingsmiddel uit China. De douane nam 30 kilo illegaal bestrijdingsmiddel in beslag. Dat zat verstopt in pakken hondenvoer uit Azië. Uit onderzoek blijkt dat de Zeeuwse teler in totaal vermoedelijk 150 kilo van het verboden schimmelmiddel in China heeft besteld. En een deel daarvan ook heeft gebruikt. Waterschap Scheldestromen en de provincie voeren tijdelijk extra zoet water aan naar een polder bij Rilland. Het gaat om een proef waarbij ze willen uitzoeken of het mogelijk is om snel zoet water via een buizensysteem te vervoeren naar andere gebieden. Als de proef slaagt, dan kunnen boeren in de omtrek in de toekomst dus snel van extra zoet water worden voorzien bij langdurige droogte. En door die droogte zullen de aardappeloogst en ook de uienoogst dit jaar dramatisch zijn, verwacht de Zuidelijke Land- en Tuinbouworganisatie ZLTO. De gewassen staan te verschrompelen op het land en de komende tijd valt er geen neerslag van betekenis. Het is droog op het land, heel droog. De Tolse akkerbouwer Hendrik Jan ten Kate ziet het aan de aardappelen die hij verbouwt. Die zijn veel te klein. Normaal gesproken zijn dit grote frietaardappelen voor de McDonald's. Die moeten minimaal 10 centimeter lang zijn. Nou, ze zijn misschien 5, 6 centimeter lang. Door de droogte sterven de planten een maand te vroeg af en groeien de aardappelen niet door. En dat heeft gevolgen. We schatten dat we hier misschien maar 50% van de opbrengst halen dit jaar. En met de uien gaat het dit jaar al niet veel beter. We hebben nu al een maand droog weer achter de rug. En het voorspelt nog niet heel veel beter weer. Dus ja, die uienoogst die gaat het ook af laten weten.
Maar hoe droog waren de laatste 3 zomermaanden eigenlijk? Hoeveel millimeter neerslag viel er? We vroegen het aan onze eigen weerman. Er is tot nu toe zo'n 55 tot 60 gevallen. Dus ja, dat is ongeveer 30% van wat we normaal zouden moeten hebben. En normaal is vorig jaar en het jaar daarvoor? Ja, 60 tot 70 per zomermaand. Dus reken maar uit, dan zit je rond de 200. En in Zeeland is het droger dan in de rest van Nederland. Komt er de komende tijd regen aan? Kan altijd natuurlijk, hè? Want als je augustus ingaat, dan is de kans op een regen- of onweersbui altijd wat groter. Stiekem ook gebeurt het dan wel, als dat vochtig begint te worden. Maar de luchtdruk blijft vrij hoog de komende week tot 10 dagen. Dus veel neerslag verwacht ik niet 1, 2, 3 dat er gaat vallen. Moet de landbouw met droge, hete zomers leren leven? Is dit nu eenmaal het gevolg van klimaatverandering? Nou, daar valt eigenlijk heel weinig van te zeggen, want 2 jaar geleden hadden we nog eigenlijk een hele natte periode en natte zomer ook. Toen hadden we weer andere problemen, dus je ziet van, ja, het valt heel erg moeilijk te voorspellen. Het klimaat wordt natuurlijk warmer, doordat er meer CO2 in de lucht zit en ook zat. En daaruit krijg je ook veranderingen van patroon en veranderingen van neerslagintensiteit. Soms is het dus ook heel nat, dat is een klimaatverandering, een verandering in het klimaat. En zo'n patroon als nu, met langere droogteperioden, met ook hogere temperaturen, is ook een vorm van klimaatverandering. Dat komt dan vaker voor, dus dat kun je wel wat vaker inderdaad toch wel verwachten. En bij mij in de studio economieverslaggever Marcel de Kranen. Marcel, is het nou overal in Zeeland zo droog? Nee, hoe westelijker je gaat, des te droger wordt het. Dus de Kop van Schouwen, Walcheren en vooral West-Zeeuws-Vlaanderen, daar is het echt kurkdroog. Op Tholen, waar wij dan waren, ja, viel het nog wel mee. Het is daar natuurlijk ook wel heel erg droog. Ze hebben daar wel het voordeel dat ze kunnen besproeien met oppervlaktewater uit het Volkerakzomeer. De rest van Zeeland moet het doen met grondwater. Maar goed, weinig aardappeloogst dus, hè? Ook uienoogst. Ja, wat betekent dat voor de prijzen? In het voorjaar waren er nog heel veel aardappelen, waardoor die prijs laag was. Nu wordt er dus schaarste verwacht, dat drijft de prijs dan weer op. Het is wel het voordeel dat in heel Noordwest-Europa droog is geweest. Dus je krijgt niet enorme concurrentie tussen die boeren. Dus dat zal ongeveer, die prijzen zullen dan ongeveer hetzelfde zijn. Marcel de Kranen, dankjewel. Het is bijna 16 jaar geleden dat de 35-jarige Herman Ploegstra uit IJsendijken verdween. De vrijwillige brandweerman verdween 's avonds nadat hij een kickboxles had gevolgd in Breskes. En zijn auto werd daarna teruggevonden met bloedsporen, maar geen spoor van Herman zelf. Zijn broers Kees en Jan Ploegstra en de rest van de familie weigeren de moed op te geven en blijven zoeken. En daarbij krijgen ze sinds 2024 hulp van de Peter R. de Vries Foundation. Het is een levensstijl geworden. En ja, die kan ik niet aanbevelen aan iedereen. Het leven van Jan en Kees Ploegstra kwam 16 jaar geleden stil te staan, toen hun broer Herman spoorloos verdween. Sinds die tijd hebben de broers keer op keer met teleurstellingen te maken gekregen, maar ze weigeren op te geven. Ik denk niet dat het echt is uit te leggen. Je mist hem, dat is één en dat blijft bovenaan staan. Maar er zijn zoveel dingetjes waarin je hem mist en zoveel momenten dat je hem mist. Ik denk zelf dat mensen echt pas voelen wat wij voelen en de familie voelt, als ze zoiets zelfs meegemaakt hebben. Dan voel je pas de pijn en de onzekerheid. Afgelopen januari zochten de broers nog samen naar Herman in de Braakman. Aanleiding was een tip van een anonieme briefschrijver aan de Peter R. de Vries Foundation. Die benadert deze cold case inmiddels anders dan in het verleden. Afgelopen 5 jaar zijn we vooral verder gegaan met de blauwdruk die Peter ons kort voor zijn overlijden gaf. Dus het uitloven van tipgeld en het vragen van media-aandacht. En in het afgelopen half jaar zijn we echt onze werkzaamheden gaan uitbreiden. Het team is ook uitgebreid. Er zijn een aantal oud-rechercheurs met een behoorlijke staat van dienst aangetrokken die ons helpen. We hebben allerlei deskundigen die ons van advies voorzien. En we hebben dus nu een actievere houding aangenomen dan we voorheen hadden. Toen we ermee zijn begonnen, toen hadden we echt het gevoel van jongens, ik denk dat we beter hebben. Hoe mooi is het dat je eigen broer op kan graven. En dat hadden we heel graag gezien. En dat is niet moeilijk om te doen. Dat is het mooiste wat er op het moment voor ons is. Van jongens, we hebben hem. Want dat is belangrijker om hem te vinden dan te weten wat er gebeurd is? Ik vind
Op het moment is voor ons heel belangrijk dat we Herman terugvinden. En dat voor ons, dat is voor de familie. Jongens, dan kan je iets afsluiten waar je naar op zoek bent. En daarna, dat doet me niet zoveel op het moment. Ik wil Herman terug. Van Spanje wil benadrukken dat een tipgever echt anoniem blijft. We hebben daar echt een goed traject voor opgezet met een advocaat die door ons betaald wordt. En een advocaat heeft beroepsgeheim. Dus als je je meldt bij de advocaat van de foundation, dan kan hij zorgen dat die informatie bij ons terechtkomt en uiteindelijk bij de politie terechtkomt zonder dat jouw identiteit bekend raakt. Dus 16 jaar geleden maak je er een eind aan. Maar als je deze familie ontmoet, deze broers, maar ook de moeder van Herman, de dochter van Herman, de vrouw van Herman, deze mensen zijn, die kunnen niet verder met hun leven zonder dat ze antwoord krijgen op die vraag waar is Herman? En dat gunnen wij ze ontzettend. De dag begon wisselend bewolkt. Vanmiddag werd het echt zonnig. En het werd uiteindelijk 23 graden aan het strand tot 27 graden landinwaarts. Voorlopig weinig verfrissende regenbuien. Het blijft de komende dagen grotendeels droog. Zondag zelfs weer tropische waarden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Heel graag tot morgen en nog een fijne woensdagavond.